Examenpraat. Ik denk de vriendelijkheid die we hier hebben. Het is een kleine school. Nou, vooral de vriendelijkheid van de leraren, want de leraren hier die zijn heel aardig en zo. Ik denk de band, want mijn klas is wel leuk en de leraren ook wel. Ik denk toch echt de mensen. De mensen en de docenten natuurlijk. Hartstikke gezellig op deze school. Ik denk toch wel, de docent Nomi Hinnes, zeg maar, omdat het gewoon heel erg vertrouwd is. En ik de meesten die ik wel ken. Mijn vriend, denk ik. Ik denk wel, het is wel iets squalen, dus ik is ook wel. En dat vind ik zelf wel mooi. En ik vind het wel leuk om ook als klas heel kort te zitten en denk te doen gaan. Zodat denk ik wel missen. Vrienden en vriendinnen die ik hier heb gemaakt, denk ik. En verder weet ik het niet. Ik denk dat ik daar later meer achter kom. Ja, ik ook. Echt mijn vrienden wel, denk ik. Dat deze school best wel lieds is en dat is wel fijn, want ik is iedereen wat persoonlijker. En dat is op een hege school straks net meer zo. Examenpraat.